praten jij toen wel, maar dat is ook helemaal niet erg. Dat is helemaal vergeten. En ik zei dus, ik ken een heel mooi liedje van Neil Young. En dat heet The Field of Opportunity. En dat gaat over alle kansen in het leven op het moment dat alles uitgezaaid is. Daar kijken we nog even over naar. Neil deed hem langzamer en wij doen hem sneller en dan klinkt hij zo. Even nadenken. Ja, 1, 2, 1.